We zijn daar gewoon een histor Perik. Perik en de bid de Galanda, maar hoe, velo neves. Lachen in het ondergeren wil juist. C'est tu vraiment no yantau, pour un gars, we zijn tamigamza, et teske mon varivelo. Vraiment yantau a deux pasques. C'est tu pour pasque, die ranke mon pa wese de jou, dan novern, da vurtole, me wo schon me paises. Mun da dole, c'est tu immer gulem digaditat, maar vraiment me wo ron war machur. Maar tegen een mooie ding, dat we maar horen dat alle niet kijk leidt daar. En we la realerie, mon, gata kameradet. Oh, per ik wat doen kunnen, wil dat hier samen waar geen naar jaar, alleen Peter over die starke pistoltoor gata, alla dia, allez, kijk maar dat wat je in hagal. Vraiment nog een miseven, en naar bij de broerbien. Ah. C'est tu alors on est juste c'est tu là la idée de eu ces moyens de vendre avec notre personne la prespital da hulen diganta peu pédisul hello badisi d'avoir bien ou d'un novembre c'est tu perigo alors on est taper vélo à Dabourg juste pas un gavat Marie-Jean no hotosania tu da bliat est oh mais de da porcelain Zesustalen waren er plaag, dus vond ze holo nieuw. Ja, tappen naar tommen op gespot. Maar zo door de hoelen, maar wie ze bij deze wat proberen, maar ja, met notre personne, maar alleen naar mies gaat op. Dus je leest je daar bij je leen hoor. Zet u binnen fin en dan door notre personne. Ah, Peter zo'n even genezen proberen. Maar zo door de hoelen die gaan nog. Doe maar zo beter proberen. Per een moment dat we die neer die su, oh. Wist que la waarheid doen maar zo bij proberen. La waarheid was aan de spreken de proberen. Oh, was aan de waar geen raai. Eén is la waarheid, 3 maal over reunion, heb je dat binnen.